Topdrokte in de supermarkt Joort. Op verskate plakken in de provincie stienen lange riegers voor de kassa's. Hier bij de Pois in Snits stienen de eerste klanten al om 7:08 moa's voor de deur. Nou ja, ik was vanmorgen vroeg op, dus ik denk voordat het echt met deze dagen kan het ontzettend druk zijn. Alleen tegenwoordig is het ook op eerste kerstdag en op tweede kerstdag ook open. Dus ja, het verspreidt zich denk ik ook wel weer. Maar u vermijdt de drukte liever wel? Ja, want anders kan je niet parkeren of niks en dan is het gewoon te druk. Gisteren was het al heel erg druk in de supermarkt, dus ik dacht ik ga nu wat vroeger. Hè? En wat die druk tref je net om? Nee. In de weken voor de crisis ziet in de supermarkt alles in het teken van de drokte. Ja, druk is dat we het enorm druk hebben. Druk is dat we op een versafdeling een dubbele bezettingen hebben om de consumenten te betjennen. Druk is dat we extra vrachten krijgen van het distributiecentrum. Volop mensen inzetten om de winkel er goed bij te houden. Dus volop. Maar ook voor de supermarkt van Arem binnen het drokke dagen. Nou, het is een gewone week plus een vrijdag en sneeuw. Een soort mensen komen hier naar de supermarkt daar voor de laatste omkepen. Het meeste is van de week al helle. Ze zijn wel weer te volle wezen, want dat is alle jaren zo. Dus dan hebben we de tweede crisis daar ik nog wat. Hoeveel mensen krijgen u de vliegen? 10 man. Oh, dat is een vol hoes. Ja, mijn man heeft de tafel langer maken. Dus dan kunnen we er al mooi omheen zitten te gourmetten. De meeste supermarkten binnen eerste crisis dicht, maar doch op tweede crisis de dwarren al beriepen. Maar met kwatten binnen de winkels ook op eerste crisis iepen. Die situatie die doet zich in bepaalde supermarkten al voor en die zal onvermijdelijk wijzen richting de toekomst. Ja. Maar in Arem blijft het zat het is. Dat zou ik niks van je waarde. Nee, maar ja, we zijn vrij hè nog.